artimang lukumang nana sasa bayo koromo we wato wala mala anyung sufsara na sep sa de ni forosi gadri actor ten we spede we karif ko arti de prespartori we barodi not go mit zuid oost go mit west we spede kakayesi kijk luku yere luister en mis do janga para Ja, Master Gambo, udah tidak bakal de prespar nyusu. En we actie de man, hoe hard de bangi, de diaspora, alle de man zat in het buitenland, hard de sturen aan de banji komen. Want die otak over bepaalde zaken, over bepaalde corruptietori, otak over bepaalde stukken aan de was maar schrijven. Alle de dat otak hier. En uno en je un commentaar. Dan is het Master Gambo. Aso asande, yere, mi be one text be de, in one also mi go in one also wa list dat mi shi one text. Dan shi wa ma ede, don tap one boomstrong na one amberi, one actie. Dat de maar schreef onder ons omdat hij altijd de waarheid spreekt. Zo, weet je de, trobi no moet de, mandi no moet de. Nee. Me fum takasa nafasi da, me ku take nafasi. Sasande. Ano so brada? Sasande. Zo, ibe abi wan miss sumter. A missie dat bij de assembleelid. NDP. NDP, ja. Dus asabi ini bepaalde sani. En asaba 80 miljoen daar regeren dat billing. Ja, ja. Die de maar legt IMF op. Ja, ja. Je verstaan? Mhm. Dan noemen zo die regering DC. Qua IMF. Dat is maar op kritiek edieven. Vijfenatori. Juist wat Master Gambo. Sommige sma, de mannen sapsadem taki. En de mij berekenen tak, die put wan schrijf wan sani, dat de tisa volk, want dat volk dus op next. Zo. We moet ja zo. Uno die commentaar net op. Zo. You no kan konde jompo opo kotaka sani. Want die Mashara Abdul be opa lati bunhei. Alleen een plafond. Ja. Dat plafond no be de moro in garanti kurutoso. Isabi to. De line be nakna a senk. Je verstaan. Die Mashara Abdul be die toestemming. Je verstaan mi sum teranga yuwe taki. Dan die Mashara Abdul be sorgu taki abe die Mashara hoefi van de leen carte blanche fugo leni want to go shoppen nanga 80 miljoen die do leni fu IMF da uno be man do de criteria omdat a regering die be da in mi sumter be de regering die regeer van verkiezing tot verkiezing. Geef het volk brood en spelen. De chisa volk aan alleen money. Meka volk denkt dat ontwikkelen dit ontwikkelen no de na ni yente kapito. Ja. Je verstaat? Dat gaan we braro. Ja, dus sumter moest sabi dat keren no. Die de be tira kondre. Ja. Ja. Sa de be do. Wansan sa usap zeker nungba. Ja. Chaos. Chaos. Dus sa de man be do. Toch? Inotaka chaos, bon sorry. Financiële chaos. Graai cultuur. Ja. Graai teki. Grabu cultuur. Grabu. Dat de be abi. Isap fosi babi suti baka. Pede ma be exportera presina nga grapefruit. Ja. A kleine sara magasterat. Dat tibe gole kipchi boy dape. Dan mag je gaan graaien. Ja. Want sano be man gwede be graaien et teki. Dus dat is. Dus als zo des ma be shasani. Semter moest tega volk tak ta schrijf was aan nam tak jere no. Uno akse no. Sang aparte even be do in 1996 kom in 2000. Ja. Dan 2010 kom in 2020. Sare man do financiën. Zo, me brok apchi Dat money. zal leggen. Want no i krasmi. Ja, natuurlijk wordt dat. Da koers be de 1 op 3600. Ja. Dus aan a krooi waji be go brok money. Nee, meneer. Zat de nul toch? Ia de 0 toch, a de 3-0 toch? Ja. Zo. Dan, ik arregeer you. Take one koers in 2010, 280. Ja. Can you imagine, meneer? 280, dat Ja. wordt aki is stabiel. En Ja. tante Jenny be de voorzitter in Granada. Ja. En tante Jenny be teje taki, Miss Sumter, leerde smata kuno manja stabiliteit was catering. Ja. En dat de doe. Ja.
En de man leert ook toe, wansani, in het pisten dat hij. We scatter, ik zei taki, graaien, we teki, want kon guru toch. De man kon guru toch. Dan baka dat we leni no. Dat we Lenny. Oppenheimer. Dat we Oppenheimer. Die gaat Oppenheimer, die gaat de bedrijven, jassen als de lokale bedrijven. De banyi, SZF in een pijl. Not in een pijl. Isabi toch? Alla de stoor dat hij. Dan no, je gaat kritiek op de regering die zie. A regering dat dekati. Die aba deseti a durfiteit. Fune denkt dat al win verkiezen 2025, maar de abde atina juiste pressie. Dat mim zorgu taka economie ko baka in balans. Mi center archi bong. Dan de mij mek moeite. Dat de mij seti en je shitaki er is licht in de tunnel. Want als aan bije go. Isabi toch. Want de man go a schuldherschikking. Renteverlaging, looptijd voor pai apai, maar die jumeki. De lokale bedrijven. De lokale bedrijven, de mij pai, de man SNF, de mij pai. De mij pai. Alla de sandati. Nas a financiële chaos sa you creëer. A krater die meki. Maar dat you no go in a krater, you nap na rande, tak aiche poti, luku de dape. Maar ne bedi pardon. Nee. In plaats do dati, dat je zoet fire. Isa fades ma die stam. Dus als man meka brand top, da aba oline anu de wat napu. De itipjes. De itipjes op tjus olifa fire komoro bidi. Na data wani. Want ze wil weer gaan graaien. Maar akore karabiasi. Ik voet na chal. Volk sa precies. Samsa. En unufu sanan sef sa ja. We sora volk tak jere no. Kom 2025, une sora volk continu van sa NDP doe, mevrouw Sunter, sa NDP doe voor deze situatie. No. Ja, den begrijp, amoro biji ogri de man. Daar koers bij de twee takten in 2010. Dat de man kies afvolk. Tak masrafe ni chane pina afvolk. Tak do meke komoro betere. Do disi ala de sandati. Dat de man kies apporti volk. Go stem a twee takten koers weg. Anga omeni mi sumter me actie misschien kan go skrif baka. Skrif na omeni a koers draag over in 2020. Am schrijven. Ja. Wat sabe toch? Isabi toch. Dem skrivi na omeni a koers draag over de regering is don no. Na ome payman. Kadino sabi de payman mana 4 miljard USD American dollar Bush. Ja. Je verstaan? Moet na dat iliba baka. Lek erfenis di na sasa ba yokormo. Tanga no ya want to young one ete di no man verstaan sa epsa. Want to be porden. Ube karde jide cut off in de anu. We jide dansi. Edi dansi prisiri. Wan na dati. Isabito. En ti dena de a regering di saba deseti de man ba dekati a durfiteit. De man takere no. Met teka risiko omdat mi sap take ko boom. En na sabi man de na regering. En in berika taki na regering is na tumandi be de tijdens feni chang. Masara ragu barsing. Nanga a president. Dus de man sap temara ambra. Dus eigenlijk mevrouw Sunter moest breedte. Takere no a regering die si e pai den pai man sa umeki. Sa NDP meki. En uno faillit toch? Uno faillit sana, no faillit toch? If a regering is no be jump abe faillit. Natuurlijk. Point of correction. Natuurlijk. If a regering is no jump na patape baka futu. Tak yere no. Kaka futu tak no. Megwa IMF e horbok jimi. Mego takanga de man fu de bondholders anga de man dun pai. Fu uno las SLM. Fu uno las staatsolie. Fu uno las luchthavenbeheer. Karkom. EBS. Waterleiding. Alla de presso. Alla de se u haven. Alla san. U bolasi. Want de man bo leg beslag. Je verstaan? Misumter bo machare tapi geweten? Nee. Inobo man. Je verstaan? Dus no skrif moro. If je skrifi, kon join us en ko woroko. Ik kan uno leggen. We leggen uit. Ik kan kom. Ik kan kom, ja. Isabito. Dus we meka volk stem wan koers voor 82 weg. Die draag wan koers abraf 17 zoveel. Die draag abra.
Ivoteerdes matak uno be ma pai ambtenaren nga atoso. Ane voteer dat. Die we draag over. Tak regeren bem tek eerder. We tantaken u kan kurutu tak ya we herhaal. Maar des ma musabi tak na datu do. Ja. Dat tidena de yokos dos skrifu asani. So busa propaganda ye meki. Kabatuba. Maar ja, tratori def taki mo serga. Ja, dus misumter sabi seref. Mega rustig. Ja, de rustig. So, nu we takwan tori over. A regeringsraad. De man kon agree na de serefi. Tak landelijk. De man opbouw oso. Taka tor dat Ja, woningbouw. Woningbouwproject. Dus aan de landopbouw dus. Nee. De man, nee, laat die nou bouw. Oh, Laat die, zit wel een tori daki, meneer Romy. ja, Maar een projectleider. Maar we hebben tori. ja. En dan man presenteert die president sadema bereikbaar. Dus aan mango sorry. Soramang. Dan kan Zou gebeuren. gebeuren. Ja. Ja, woningbouwtor. Want de man taki, je kan het gewoon lenen voor 950 duzoen. Ja. Voor bouw. Mhm. Als aan dus zo eigenlijk president met takanga de man tak checkatori. Want alle de man die is de grond. Ja. Dat hem op de papiera. Oh, no me verstaan asani wakti. Dus asana no een project tak landopbouw so de kan go tang. No. Weg van de mensen No. weerstand. En no dati. No. Saneng. Nee, dus ja, bij grond papiera. Ja. Dan kan go te gewoon lening. Ja. Natuurlijk, dan moet je je salaris. Want je wordt ook. Ja. Je wordt ook. Want je kan op zijn straat dan. No, in Dat gewoon, je na niet in te kapito. Je na onder een balkon. Ja. Die euro ko. Dan kan go te gewoon lening en een maximaal naar 950 duzo. Ja. Dus dan mijn luku. Vijf Bij salaris salaris de. aan de hand daarvan. Natuurlijk, dan man tak oké. Dit is een natori. Dan mijn begeleid. Je piu. Sorry vast aan euro ko. Oh, no me kon dus no me verstaan sani. Dus aan money die kan go lena de Ja. bani, win soort bani iwani, Ja. dat centrale bank et tank garant. Ja. Lek vast aan bij de vast 7% rente tijdens Masarafini Chan. Ja toch? Ja. Dus na Samsung san dat e compaga. Ja. Dus de kan go lena money. Maar mi etak disi. Mi etak gidep chiman. Ja. Want mi ook toe bouwlek op chiman. Je sabi toch? Dan nog een meki aan 950.000 breng jij. Nee. Boer jij. Ja. Je leni na marchi Die die je work of je salaris. En dat je bijing safri. Je kan bijang op je eenkamerwoning. Ja. Je hebt je kukuru op je camera. Je ziet je camera via je zus. Ja. Kan de baby erbij. Ja. Want je voor Ja. de haar want je dak. Want wij Surinamers we wonen meer buiten dan binnen. Ja. Je begrijpt? Dat die zit dat die. Maar wansan me beji lanti, garanti. Agron papira me beju tani. Umeka san waka via sociale zaken go met GBB, go met bani. Te ammunitie of a masarak bananga en oso. Dan akanchi sa papira dat na en anu. Je verstaan? Want ja, tramandi abi weg van de meeste weerstand. Da mago seri. Ja. Da mokot na pe protesteer baka. Taka na oso. Ana gorong. Maar daarom asan is dit allemaal zeggen. Ja. Dus eigenlijk de man zit dat toch zodanig dat in een kisa het denkie ko sera grom omdat we makkelijk faciliteren voor te gewoon lenen sensi. Ja. Oso. Ja. Ik zei dat je zo een camera oso. Ja. En if de man if je abasa na tita ina wat denkie dat mo sera agrom no. Die kan teka lening, dat de, want je roko. Ja, en banken controleren. Juist, je kiest makkelijk. Ja. Je kiest makkelijk, dan kan bouwen oso. Dus dat na het denk ik eigenlijk van regering die zie. Want de man moet meneer Romy daarbij. Ja. Check maar, mijn beloof aan volk, dat uno osorgu, dat meneer Romy, kon je naar programma, Ja. dat kon leg uit precies Fasa no waka. Dat is mooi belangrijk. Ja, want asan dat no prespartori, Ja. no valk boensani. Ja, Dan no man kurtu taka na tampres. juist. Dan no man go ta onder ma balkon of as ma baka gadiri. Dat die tak toch. mina tampres. Dus sa regering dis do. A regering dis one make yourself standard. Ja. En vooral feit dat kasane de pisgoron die de man parati. De ikabipchin kepo hoka se bere. Prang op je sani, want Ja. ons band. Wan kous banti. Je pran wap cham soy. Ja. Je nyafi grong. Sa En- sanero. Isa fash witi take bapa alleen in DC. De nakata pi borsu. Dus koutaki. En da aloop tijd voor pai.
Ja. O de moro langa toch, want die salaris no bigi. Dus En dat. die no go grofu. Dus dat. Want bani mus hori kan taki manyang. I mapai watera, Ja. I mapai fire. Oké. Je verstaan? Mhm. Dat zo atore city. Dat ben je zelfstandige Surinamer. Helemaal. De ka jump op het napu de tak. I mean nou wat jaja sarnam of jaja sarnam. En dat a regering is wani. Ja. Dus is heropvoeding. En of langa sanjisma. Dat ite wan shutter borg o das man man pota shutter baka. Dat no kan. Ja, Master Gambo. Maar ja, wat gopje moro fara. Maar dus hij jure gwe. Ja. Dus we go door aan grondtori. Ja, natuurlijk. Want wansani epsa no in mama sernang nanga grond fusma. Dat mijn kop teki grond. Mijn luru dus. O archi masara alfen. Sa eitak over a pistoor dat. Van harte goedemorgen. Deze is speciaal voor de mensen die in het bezit zijn van een grondhuurperceel, welke reeds lang is uitgegeven. Eigenlijk, ik had ook de eerste uur grondhuurpercelen. Uw grondhuur vervalt na 40 jaar. Dat is altijd zo. Altijd. Na 40 jaar vervalt uw grondhuur. En ja, hoe moet ik dit diplomatisch zeggen? Er schijnt mensen zijn geconfronteerd geraakt met het feit dat ze hun grondhuurpercelen, waarvan ze dachten één af doe niks, dat plotseling de man go naar de man een bordje te koop. En uiteindelijk de man go doen een navraag en de man doet een navraag dat de man ziet dat een grondhuur verval, want er is maar aksa grondhuur aan en was maar kissing. Dus eigenlijk na zaak voor effi de in het bezit van een grondhuurperceel, eigenlijk kan ik je OT buying. Ga even checken wanneer het recht op grondhuur, wanneer het recht op grondhuur vervalt, toch? En als u merkt dat u dicht bij die periode bent, begin je zaken in orde te maken, via actie van verlenging aan voor een grondhuur. En als je kiest een grond via oma afwansang, dan begin je lukken op de grondhuur dat is verval, zodat ik kan go actie a grondhuur dat aan etewalisi. Want soms maar las den perceel tap don fasi, omdat de man nog verlengen a grondhuur. En ik kan karen toeval, ik kan karen opzet, maar feit na, smadesa e actie gron aan, en kan de want kan de want broeia ingang, voor de mij kona informatie, maar zaak is dat je moet lukken op de grondhuur e verval. Begin go luku oti grondhuur go verval. If jou een grond begin go luku sane, want soms in is dat niet, is na eigen dom even na grondhuur. Want ik kies en nooit in go take ten voor de aan dat. If you no man doing, nee schakel een familielid in samen doing, of nee you go na een notaris voor go doing. Ap chenso money sa yo lassie, voor plegen onderzoek dat voor actie van waka, na chenso money dat kan de a verschil tussen you abiu perceel en no abiu perceel moro. Dus een eye-opener. En if je naap grondhuurperceel, maar is dat die ouders, je grootouders of je overgrootouders, abi, scoren de even. Want kan de tap leeftijd bij de dinsrif no checking, scoren ding, dat kan de userif ka accident tak de papira de luku de papira, de luku ote verval. En me kwam kopie, me kwam duplicaat, je weet maar nooit, is dat begin me kwam duplicaat de potenta kwam traversie, pa original no de. Dat bij de aboskopu sambe wang praat nang IT de, me ding tak, me weer bruin, maar me ding tak, adi somoro waka. Dus meaning tako chara waka nang adi stide. Een fijne dag. Love. Ja, Master Gambo. Dan arki moet alfen en alfen aleti. Je moet Ja. top bepaalde tori. Grondhuur aan de sani. Dat want dat je beschikking. Ja. Moest die zien. Deze doina no te do de teke de leesi. Juist. Deze ote a grondhuur via verval. Ja. De je go verleng. En if je erf voor je bijisma, de jong go luku de je go vragen aan tap juning. Isabi toch? Ja. En je ap instantie no die is zorg dat man ko tek je grond zomaar moro. Nee. Want dat is be gemakkelijk. Isabi toch man ko pot bord hij mo fodoro. Te koop. Ja. Nee. Dat is Sarah. Ja, bepsa. Ai. Dus no was aan dat no map samoro. Ja. I verstaan, maar you say if you must yep grand lanti, fugo luku you sani, fi go a GBB, Ja. de go seti tori, dat luku no. Baka 3 jari, baka 2 jari, amo verval me biji vragen aan baka opnieuw. Ja. Isabi toch? Want dan,
converso ko later da kadika bayeng. Dat hij. Je Helemaal. verstaan. Mhm. Zo. Dat doe je rator dat hij. Dat we gewoon territorie. Ja, man. Jongen. Op Olanje tori vrij Luchtvaart. grond luchtvaart. Boy. Safe sa dape praru. Mazar gambo. Asanati. Otegi leksernamang mesari. Adef sari. Mesari metegi. Elk leksernama mesari. Omdat mi kan nagtabi bosu. Gambo. Ook tu kan nagtabi mi lop sernang. Mine weer wat trui. Dan is I love you. No. In mi ati mi lop sernang. Senamus go snel vooruit. Want de chief mi klein kinderen aan de manati mati mi. Asamus waka gireng. Iya. Ununa oorlog bij gwe. Iya. Maar de pchuang. Maar de luku dat een vliegtuig ik kon er nang dat de man no de man Euroko dat pe de man go landa on trasi. Maar er gaan dim de toria. Jere no. Te we tak luchtvaart. Want dat dapem kwetje. Mi kwetje in luchtvaart. Mi no sabe falen. Nga no wat theoreticus. Ja. No praktisch libisma. Ja, En samiler pot jaso. Na mi common sense. Ne gwe moro. ja, Mi sap taki is nalatigheid. So mi ekaren. ja, Omdat a aanwas van jong verkeersleiders no bevinden plaats. ja, De aba vergrijzing. En de man sabuan san tak 6 jaar gojar kom. De luchtverkeersleiders bij Chides heeft qua elitekorps, lekwa keurkorps. De man no ab a denki, de man e denk tak na de wana grond tapu, de die kan doen aworko. Uiteraard, im studerf doen. Maar jullie fesman die is zorgu, taki im doator dati, dat im zorgu taka aanwase kom. Regelmatig van trainingscentrum, ja, dena zorgen ja. na luchtvaartdienst daarbij. Ik kan trainde man voor regelmatige aanwasete. If je abje pifano, doe ja pensioen luchtverkeersleiders. Kar de man kon, met de man kon adviseer, met de man kon jepi. Omdat na Sernang Udino opbouwfase. Je begrijpt nu, je legt in de tunnel de oil and gas en luka bakauku. Da wan mano kan moto da mam saka kayen fo sa man ko dwe belang ja da man tak is onaantrekkelijk. Ja. A mano bung awerede. Ano kan dus we beja minister van presidentie. Dan meka haar sabi man kone sei. Ook militairen kan je pita. Ja, want luku Masra Reagan. De brasho jasa se bere dwe ook toe. De man poti, de militair de onder krijgstuig, de man ab de luchtmacht, de harde maat conduatori. Want na seref luchtruim, man want tra luchtruim. De harde maat conduatori. Isabi toch? Ja. Want misab luchthavenbeheer ook toe. Besani, de man teki stedelijke brandweer. Ja, De man te cholera work of fire blus one plane. Ja. Dus if de man voor brandweer vindt dat de one staat me a backup. Ja. En a minister, de directeur, a leider voor TCT, ben zorgen dat de man moet backup. ja. Isabi toch? Voor zorgen, maar tordis wat takke backup, materialisme ja. baka fini. Fin wat. Want mi sabeng. Ja. Isabi toch? Mi sabeng omdat asans no mag gebeuren na no. Want aan de kant dat we zien oil and gas en hare gwa lok toe, die se du wonen plane bowe no masaka. sani, da plane no masaka. Ano En kan. isap ome butu ome sani, want dan no a maatschappij, je maakt het onaantrekkelijk voor afvliegmaatschappij dat die, want dan maar week uit naar meer kosten dan ala de Ja. san dat die. Ja, Dan maar ne pure money nee toch. toch. Dat ala maar tak mine free mora serna. Maar dat Want mino marika tap Maar dat zijn grappelmakers. Zeg Ano grappelmakers. kan. Ano kan. Asat no kan. Nee. Nee. Dus Ja. minister Webeji, Ja. Lucas en Morofini. Ja. I verstaan. Want de man tak ti tak if na lata. Im tak fa ba chau. Zeker weten. Asasante. Maar misschien heb je maar draai. I jama fosa biji man kom. Dat we archi wan poku wan tum godoro. Ja. Sabakutime Asani no one moro Mako no forcer asani Mahuma libi mi mek mi gwege Mami ye no mamoro Leave me make me gwege Mi ye no mamoro Alibi nego moro Mako no forcer asanigi Uma libi mi make me gwege Ay mi ye no man moro
no machare moro. That's it. If you traigo bacao, if you go en bacamaya, if you traigo bacao, if you go en bacamaya, no traigo, don't beg if you go en baca. No traigo, don't beg if you go en baca. No traigo, tão bem que ficou nem baca. No traigo, tão bem que ficou nem baca. Vamos dorgan, sana baca no muadio. Uneluku ga se. Peluco gafese, vamos mudador, vai vamos mudador, gan, na veda siginare, saca bicha na panina, vamos mudador gan, uda une guanga baka moro, dana dance me selfie. Que me embrullara no me pareco. Ay, piki wang, kondre we boyere miden. Kondre usaire. Nana te vidoro shoro we go sorde su manama. Voy. Okay, no, arka poco. Iya. So, dawe barodi. Wala malawe taku garantani. Wanta tore teki spang. Man. Atena deta. Teno dema. Tengo kong womekten. Gomekten. Da tengo kong pewogo moro dipinde tordisi. Ja. We barodi. We taki garantani taki wan arki. En so sherefi. Lekfa ishi. Abune bo proyectego. Na no bari katak demo. Demo itwa oso koi ni busam. Ni. A oso bow. You serefi. Yo appreciate. And that teaches. I abagorom ba. I dena oso. Dat is bere. De trusiani na grom. Pranuasani. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Want het is altijd bewezen dat die landbouw en meki wan economia in wan konde weerbaar. Met dat hoe garantani. Te wan tralis baka en minena mazar dek na ti gambo. Ja, Mazar Gambo, familie van Fosmi Tapu. Maar actie deze na ma baga voor het trouwen dood in strati. Me aksuru omdat me shitaki bepaalde sma in sernang, no lop sernang. En if you lop sernang, dan je roko in sernang, dan je doet best voor mix sernang go vooruit. Wie is de man tak kibrada? Jere no minoma paino ete op dia sensi. Wie doet tori? Ja, maar we lukken alleen voor doet tori en baka is go klagen. Maar de jip sernang en jullie sernang man kan nakte biwoten. Minau echte sernang. Met aku garantangi te wantralis baka. En altijd, asan disi, a thema stide, e bijina userefi, je eigen inborst, lek seranamang, fu wala malak moto uit dat karakter zo de. Meku tapa hoofdstuk disi, do we moro fara, met aku garantani. Get up,